Laurens maakte met Jeek van Velden dit hier al eerder een voorstelling in Ljouwert. Ze troffen een oor op de toneelschool in Maastricht en waren op een nijvregen van Billy the Kid. Heb jij het einde gelezen? Ja. Vond je ervan? Heel goed. Goed, hè? Het is echt Pat Garrett's woorden. Ja. Een klein beetje... Het is, heel goed. Het is wel lang, maar dat tekstje en het boek. Maar ik vond het... Ja, moet je gewoon uitproberen. Moeten we even uitproberen, inderdaad. Yes. Oh, het paardenrekje is er ook. Laurens had een Iersijs Lien had er zelfs in een voorstelling als deze spelen. Hij komt van de jeugdtheaterschool en haar eigen mensen meenemen, die als Jeek ten Velde in dit geval. Ze binnen onbevangener. Ze zorgen minder de probleem of de tukkeltje die soms op een theater vast zitten, zeg maar. Dit is een hele installatie, dat heet een geluidsmaker, een geluidsmaker in het Duits. Maar waar het eigenlijk om gaat is dat de spelers ter plekke al het geluid, dus de hele situatie kunnen maken. Dus er zit een wienmachine, er zit een pannenrek voor botsingen en zo, en dan is het oorgeluid met meidje. Dus er zit een donderapparaat. De loeken van het huis die dicht slaan en hier gaan. Nou, ze hebben van alles maken. Dit is een... je stapt zo in. Ik heb ook mijn cowboykleding net aan. Dus me zo om. Dan hou je me hier vast. Dan is dit het hinder. En dit is de stut. Deze. En dan maak ik Jack het geluid. En dan geef we de patroon. En die Morricone eronder en dan is het kleer, nou. Wij hebben dus allebei een fascinatie voor Amerika en daar begint onze inspiratie altijd, die begint erin. En toen dachten we, wat is nou een goed verhaal om jongeren te laten vertellen op het toneel. En toen kwamen we bij Billy the Kid uit. Hij moet sterven! Het is een coming-of-age story van een jongen van hun leeftijd die een zware jeugd heeft en die 20 mensen vermoordt. Die spelers vragen zich dat ook af van hoe kan het dat iemand zo wordt? Hoe kan het dat je op je 21ste 21 mensen hebt vermoord? Hoe word je zo iemand, weet je wel? Hoe kan dat? Komt het door zijn ouders, door zijn omgeving, door zijn opvoeding of verkeerde vrienden? En daarom is deze voorstelling heel relevant voor die jongeren. En vonden wij het een uitdaging om dat te matchen. Overdag moesten we werken. En moesten we ook een uur uit Johns geliefde boeken passages voordragen. Maar 's avonds is het hier één groot feest. Wat ik vooral heel fijn vind is te merken, omdat ik daar zelfs bij kom, hoe die spelers, hoeveel energie en hoeveel overgave ze daar op de vlier staan. Zonder, als je bij u binnen is het dan een hele toneelskwal in de gang, dus dat is al je inperkt en dan wist precies wat je aan het doen wist. Maar deze spelers die zijn nog helemaal vrij en die doorgaan alles wat het vreeg is. En dat is heel fijn om te merken. En dus eigenlijk is het ik dat ik even, waarom ging naar toen ik 15 was. Ik speel je verschillende rollen, maar mijn grootste rol is Nana, het vriendinnetje van Billy. Ik speel het, voor het grootste deel speel ik Pat Garrett. Dat is de grote, stoere sheriff die achter Billy the Kid aan zit. En op het moment dat Ike Nana speelt, ben ik Billy the Kid. Zeg maar, je weet dat er verder helemaal niets achter zit, toch? Nee, ik doe dat echt alleen maar voor jouw plezier. Nou, afgesproken. Dankjewel ervoor. Geen probleem, joh. Hè? Ik kijk graag naar jouw billen. Mijn billen. Jouw jurkje. Ik kijk graag naar jouw jurkje. Die ene is serieuzer en de oren is soms wat meer melodische, maar ja, ik ben wel echt een topregisseur, hè? Wie is de serieuze van het verhaal? Jeek. Die is ik de oudste. Oké, dus die martelscène die gaan we inkorten namelijk, die rekt nu. Probeer het heel even echt te doen, niet meteen lachen. Alsjeblieft, ik moet mijn leven gered. Ik heb Frank voor je dicht. Je moet kijken met je neus, kijken naar het om. Dan trek je weer Jessie naar je toe, zodat jij weer de focus op mij, Jessie, en dan krijgt hij nog meer water. Billy, alsjeblieft.
Zeg tegen hem dat hij moet stoppen! Het is een hele vrolijke, hele gretige groep spelers die gewoon echt willen spelen. En als het ons lukt om in die laatste 3 dagen ze nog meer vrijheid te geven, dus dat ze met nog meer gemak op de vloer staan en die scènes nog meer wegspelen, dan wordt het briljant. En als publiek word je ook echt achterover geblazen als je in de zaal zit. Dat je denkt, wow, wat komt hier allemaal op me af? En dat is echt te danken ook aan het spelplezier van de spelers. En, dat, ja. En aan de muziek ook. Nee. Aan jouw regie. En aan jullie. En aan ons, inderdaad. Ja. Billy the Kid gaat morgen in Ljouwert in première en komt ik naar Heerenveen en Snits. Slaap lekker, cowboy.